met de voorzitter van Man Mit Mang, eveneens gewezen parlementariër van de DOE, Karel Breiveld, spraken wij over hun activiteit welke zij vandaag hebben gehouden in verband met Vaderdag. Maar niet alleen dat, ook de hele situatie rond COVID-19, maar ook nog het feit dat de president thans heel wat benoemingen doet op de last minute, heel wat verhogingen ook doorvoert. Daarover spraken wij dan ook met Breiveld, die er als volgt reageerde. Raj Mahangu legde het volgende interview vast. Karel Breiveld, voorzitter van het hoofdbestuur van Man Mit Mang. Jullie hebben vandaag een activiteit gehad. Wat is dat allemaal geweest? Ja, u weet het is Vaderdag en we vinden als mannenorganisatie dat het belangrijk is om extra aandacht te besteden aan vaders, juist op deze dag, of rondom deze dag. Normaal hebben we een Papa Wiki, dat wil zeggen een week, een vaderweek, wat we organiseren. Maar door dit alles wat zich nu voltrekt rondom ons en in de wereld, moesten we een aanpassing plegen. Maar we willen ook niet dat de Vaderdag zomaar aan ons voorbij gaat, omdat het een belangrijke dag is. We vinden vaders heel erg belangrijk. Net als moeders uiteraard. En we hebben dus toen gezegd, weet je, we gaan dit keer naar buiten toe. In plaats van dat we een inleiding of een workshop houden voor mannen intern, laten we naar buiten toe gaan en proberen vaders die in een penibele situatie verkeren, een minder prettige situatie, om die mensen te ontmoeten en iets voor hun te betekenen. Je kan in deze COVID-periode niet heel veel doen, maar het minimale wat je kon doen was zorgen dat ze een ontbijt hadden vanmorgen. En daar hebben we voor gekozen. En ik moet zeggen, dat is een onvoorstelbaar mooi succes geworden. We zijn zeer, zeer dankbaar voor deze ontmoeting met die vaders. Want aan de ene kant geeft het ons de gelegenheid om hun te spreken. Maar het geeft ons ook de gelegenheid om een beetje te begrijpen wat er bij hen leeft. Tegelijkertijd hebben wij gezorgd dat de inwendige mens werd versterkt. En we hebben kleding meegenomen, bakoven meegenomen, we hebben water meegenomen, andere dranken meegenomen. Om hun het duidelijk te laten ervaren dat zij niet onbelangrijk zijn. Dat zij er ook mogen zijn. Dat we dankbaar zijn ook voor hun. En we hebben dus wat dat betreft aardig wat vaders mogen bereiken. En daar zijn we dankbaar voor. Dus dat is eigenlijk die concrete actie geweest van morgen. En er zijn natuurlijk een aantal andere dingen die dan erbij komen terwijl je bezig bent. Want je begint te ontdekken van, wacht even. Het is niet dat het allemaal mensen zijn die bijvoorbeeld drugsverslaafd zijn. Het is niet dat het allemaal mensen zijn die psychiatrische stoornissen hebben. Het zijn ook mensen die gewoon geen huis hebben. Die verder prima zijn, maar geen huis om te wonen. Geen echt dak- en thuislozen. En dat is wel pijnlijk. Want dan zie je ze daar liggen als broodjes in de Herenstraat op een stoep 's avonds. Of op andere plekken, zoals bij de waterkant, etc. En dan bloedt je hart, want eigenlijk kan dat nooit de bedoeling zijn geweest van de schepper om mensen op die manier neer te zetten. Mensen moeten een menswaardig bestaan hebben. Dus ik denk dat we ten aanzien hiervan wat werk hebben. Er moet natuurlijk gekeken worden op macroniveau. Wat voor beleid kan je ontwikkelen om te voorkomen dat mensen in dit soort situaties belanden. En aan de andere kant moeten we denken aan de mannen die er nu zijn. Wat doen we? Hoe kunnen we duurzaam iets doen om ze toch die waardigheid te geven als mens en hun een plek weer te geven, een normale plek in de samenleving. En zo aan de vooravond van dan Vaderdag, heer Breiveld, nu met corona, voor welke grote uitdagingen staan er gezinnen nu, maar in het bijzonder vaders? Ja, het is duidelijk dat met deze coronasituatie waarin wij zijn, dat de gezinnen in een behoorlijke uitdaging terecht zijn gekomen. Het betekent in de eerste plaats dat je een aantal dingen moet aanpassen of moet herinstellen. Denk maar het gezinsleven. Het is al zo dat we vaker onderweg zijn en dan komen we thuis elkaar wel tegen op een bepaald moment. Maar nu ben je bij elkaar. En dan is het belangrijk dat je het toch
redelijk goed doet. Er zijn studies en ook onderzoeken waaruit blijkt dat ook door deze crisis internationaal huiselijk geweld toeneemt, depressies toenemen, soms ook zelfmoordgevallen komen. Allerlei vervelende dingen, omdat mensen niet gemaakt zijn om zo op elkaar te zitten de hele dag. Dus je moet modellen ontwikkelen om het toch aangenaam en goed te maken. En ik wil gezinnen ten aanzien daarvan echt stimuleren. Weet je, probeer toch ook te gaan naar de kernwaarden van het gezin. Van aandacht voor elkaar, van liefde voor elkaar, van met elkaar samen dingen doen. Wat kun je aan spelletjes doen bijvoorbeeld? Mens, erger je niet, haal het weer uit de kast. Dammen, haal het uit de kast. Probeer niet alleen maar naar de televisie te kijken, maar probeer een gevarieerd model te ontwikkelen. Ga samen met elkaar een paar oefeningen doen, lichamelijke oefeningen. Maak dat ding leuk, zing samen met elkaar. Als je instrument kan bespelen, play a gitaar of play a piano en laten we samen zingen. Je moet modellen ontwikkelen om het gezinsleven toch aangenaam te maken, ondanks deze hele situatie. En dan op uw vraag in te gaan ten aanzien van mannen en vaders met betrekking tot die coronasituatie. Ik moet zeggen dat wij de grootste slachtoffers zijn. Er zijn meer mannen die sterven vanwege de coronacrisis dan vrouwen. Het was een week geleden toen we de rapportage kregen van het COVID-team. Het was 1,5 week geleden op een woensdag. Toen was het dat naar voren kwam het feit dat bijvoorbeeld de slachtoffers 2 staat tot 1 zijn als het gaat om man-vrouw. En ja, je begrijpt dat dat wel ons ernstig zorgen baart. Want wij weten al dat over het algemeen mannen niet zo openstaan. Ook om goed met hun gezondheid om te gaan is een van onze issues bij Mamitman. Als je die mannen vraagt van hey, hoe is het, hoe gaat het? Maar je ziet er niet goed uit. Nou, mi boom. Weet je, zo praten we. Weet je, terwijl vrouwen eerder geneigd zijn om hulp te zoeken, eerder naar de dokter gaan, eerder zich laten behandelen. En dat is een van de uitdagingen voor ons als mannen en ook voor vaders. En ik denk dat in het kader van Vaderdag het op zijn plaats is, ja, om onze fellow vaders, onze medevaders, of het nou opa's zijn of overgrootopa's of onze zonen, om hen te empoweren en tegen ze te zeggen, hey, we weten dat het inderdaad een uitdaging is, het vaderschap, maar ga ervoor, hou vol, maak er het beste van. Weet je, hou van je vrouw, hou van je kinderen, zet je in, investeer daarin. Probeer op tijd ook je laten checken bij de dokter wat betreft je gezondheid. En zorg dat je een gebalanceerd en een gezond leven leeft. Want uiteindelijk willen we graag dat u lang op deze aarde blijft en dat we nog lang van elkaar mogen genieten. Ja, maar we zullen toch tal van vaders hebben, heer Breveld. Zonder eten in huis op Vaderdag, maar ook zonder werk in deze periode. Ja, inderdaad. Dus dat is zonder meer een enorme uitdaging voor een vader die kostwinner is. En dan praat ik niet over een vader die bij de overheid werkt, want die mensen hebben een garantie dat ze een loon krijgen. Of een in vaste dienst zijn. Maar het gaat vooral om dagloners. Het gaat om hosselaars. Het gaat om mannen in de informele sector. Mensen die het moeten hebben van Doan Sanja, rij een taxi, verdien een money. Mannen die inderdaad zich inzetten om bijvoorbeeld voor anderen iets te doen in de zin van bepaalde werkzaamheden, bouwwerkzaamheden. Veel ligt stil. Omdat helaas die crisis zo vreselijk is en dat virus om ons heen waart, dat helaas dan mannen daardoor in grote problemen komen. Ik heb een vader ook gehoord via een filmpje en die man die was echt kapot hoor. Hij zei in eerste instantie, ik ben het eens met alle regels moeten er zijn, maar wie compenseert ons als dagloners? Wie compenseert ons als mensen die hosselen moeten? De hosselaars, de mensen die snel dit kopen, verkopen. Ze kunnen het niet doen, want er wordt gezegd je moet thuis blijven. Dus het is wat dat betreft een behoorlijke uitdaging voor vaders. En niets is zo erg voor een man hoor, als hij als zijn trots eigenlijk wordt een deuk krijgt. Van, inoma sorgumi, you know, man, maar toch inoma sorgumi, paprap, zo'n baya brede, pamonetang. Ik bedoel, een man voelt zich behoorlijk kapot hoor, als zulke dingen op hem afkomen. Dus ik denk dat ten aanzien daarvan ook in het beleid gekeken moet worden naar vooral die vaders en die mannen die in dit soort moeilijke situaties terecht zijn gekomen.
Breeveld, van Vaderdag toch naar een ander onderwerp. En dat is het moment van gisteren, de zitting van het onafhankelijk kiesbureau. We zien dat voor wat betreft de DNA, de gekozen leden, dat gedeelte wel bindend is verklaard. En ook op RR en DN niveau 9 kiesdistricten op Paramaribo na. Maar met een heel scherpe kanttekening, de slechtste verkiezingen ooit georganiseerd. Ja, ik denk dat inderdaad we moeten zeggen dat een heleboel fout gegaan is. Ik ben heel erg dankbaar dat, laat me zeggen, de verkiezing geweest is en achter ons ligt. En laat me zeggen, in algemeenheid gesproken, zoals ook de waarnemers dat aangeven, is het redelijk gegaan. Maar als we kijken naar de steken die zijn gevallen, dan moet ik wel zeggen dat het ernstige steken zijn, ja. De hele heisa in het NIS, het hele gedoe daar met dat tellen en dan mensen stoppen en mensen zijn moe. En dat zijn allemaal dingen die absoluut niet goed zijn. En een hele slecht imago bezorgen aan onze verkiezingen. Maar het begon ook met adressenbestanden en allerlei soort zaken waarvan je denkt van dat zou nooit mogen. Veel heeft te maken met het feit dat men niet de expertise heeft ingebracht, die er al is, al zoveel jaren. Er zijn een aantal mensen die heel deskundig zijn, maar die gewoon zijn buitengesloten. Waardoor men het gekozen heeft voor de eigen kring, om het zo te zeggen, de paarse kring. En uiteindelijk is dat misgegaan. Met CHS, met de stembureaus. Je ziet een heleboel missers en fouten. Allerlei basale dingen van zorgen dat procesverbalen worden opgeplakt. Dat heeft gewoon niet plaatsgehad. Dus, en dat hele getrek en het gehaal, OKB moest inkomen. En dan was er weer een andere kant van de districtscommissaris van Paramaribo, of één van hen dan, die dan weer zo fel af en daarop inging op bepaalde zaken. Weet je, het hoort niet zo. Het hoort niet zo. Verkiezingen zijn standaard dingen die vastgelegd zijn in allerlei resoluties en allerlei regelingen en standaarden. Die standaarden moeten gewoon gehanteerd worden. En ik denk dat we nu inderdaad, en het advies is ook gegeven, dat de tijd rijp is om tot een onafhankelijke verkiezingsautoriteit te komen. Dat is wat ik denk, dat het noodzakelijk is. Een autoriteit die zich gewoon puur zakelijk, inhoudelijk bezighoudt met deze materie. Waardoor het ook een beetje wordt weggehaald uit allerlei soorten, een zweem van politieke invloed of wat dan ook. Nou, die politieke invloed kan nooit zo enorm zijn als je dus de zaak puur zakelijk en strak benadert. Maar ik denk dat als je het brengt tot een onafhankelijke verkiezingsautoriteit, dan denk ik dat we op een veel betere manier en dit soort fouten en missers en vervelende dingen die er geweest zijn, dat we die dingen kunnen voorkomen. Maar zouden dingen ook bij wet vastgelegd kunnen worden dat wij dit in het vervolg niet zullen krijgen? Ja, dus kijk, ik denk dat het OKB elke keer na elke verkiezing komt met een rapport. En in dat rapport staan er een aantal zaken. We hebben uit 2015, 2010 en de jaren daarvoor ook rapporten gehad. Die rapportages zijn belangrijk, want aan de hand van die rapportages kan je evalueren en kan je natuurlijk gaan kijken wat kun je gaan doen aan dus de kiesregeling. Nu zijn een aantal dingen al klaar en duidelijk. En wij hebben ook toen heel duidelijk een bijdrage geleverd aan de commissie Weidenbos, die over kiesregeling, kieswet, etc. Juist. Het heeft helaas niet gewerkt. Het hele probleem is dat men gekozen heeft om slechts 2 zaken eruit te lichten die in het voordeel zouden zijn van de Nationale Democratische Partij. En dat is jammer, want er waren andere hele goede voorstellen die echt meegenomen hadden kunnen worden en direct ook aangepakt konden worden, maar de mensen waren op hun eigen agenda. En die eigen agenda heeft gemaakt dus dat je natuurlijk hebt gehad de pre-electorale combinaties die stopten, die mochten niet meer. En de waarborgsom die je moet geven als te zijn een dekking voor deelname. Slechts die 2 dingen. Maar ik moet zeggen dat helaas de NDP zich in haar eigen been geschoten heeft met deze regeling. Want men had gedacht dat er een onvoorstelbare overwinning zou komen eruit. Er waren uitspraken
spraken toch van 30 en zetels enzovoort. En dat is niet gebleken. De kiezers hebben duidelijk anders gekozen in het nadeel van de Nationaal Democratische Partij. En nu blijven we natuurlijk even kritisch, want ook de nieuwe coalitie die komt, heeft een constructief kritische begeleiding nodig om uiteindelijk te kunnen werken aan de verdere opbouw van ons land. Maar hoe gaat u dat doen? Want u zal niet in het parlement zijn in de periode 2020-2025. Dus hoe zal u kritisch blijven beoordelen? Ja, dus kijk, wij hebben natuurlijk onze politieke organen in onze politieke partij. En mijn rol zit vooral in toerusten, mijn rol zit vooral in overdracht van kennis naar de volgende generatie toe. Ik denk dat het heel erg belangrijk is, coachen van opkomende jonge politici. Dus op die manier natuurlijk probeer ik mijn bijdrage te leveren. Maar wat er officieel nu gaat gebeuren is dat vooral vanuit de voorzitter van de partij commentaar geleverd zal worden of opmerkingen geplaatst zullen worden die betrekking hebben op het pure politieke van ons land. En ik denk dat het op zijn plaats is. Dat is goed. Je moet natuurlijk ruimte maken, je moet ruimte geven en je moet de mogelijkheid geven voor nieuw en ander leiderschap om op te komen. We hebben in Suriname een hele vervelende gewoonte dat als wij 1 keer op een stoel zitten, dat wij altijd op die stoel willen blijven zitten. En dat zie je ook gewoon in andere politieke partijen, waar mensen 20 en 25 en ja, soms hun hele leven tot hun dood, totdat ze dood erbij neervallen, voorzitter blijven van partijen. En wij zijn niet zo. Wij vinden dat het belangrijk is dat leiderschap zich verder evolueert, dat leiderschap een kans krijgt, nieuwe leiders aantreden. En zo moet u ook mijn positie gaan beschouwen. Van de nieuwe leiders, die moeten namens DOE veel meer in beeld en die moeten het politieke aangeven, de politieke standpunten delen. Maar ik ben nog altijd politicus en ik zal altijd wel een bijdrage leveren in de manier waarop ik dat kan. En op die manier denk ik dat het hoort te zijn ook in een gezonde politieke organisatie. Ja, meneer Breeveld, dit nog, want dat is zeer actueel nu ook. De scheidende president, Desi Bouterse, die heeft er nu gemeend om flink cadeautjes te verdelen. Ja, inderdaad. En ik denk dat het jammer is. We hebben als DOE ook een artikel laten uitkomen. En in dat artikel hebben we ook onze afkeuring uitgesproken over het feit dat je in een nafase van jouw regeerperiode, een eindfase, dat het niet goed is om ingrijpende maatregelen of stappen te nemen. Tenzij het natuurlijk gaat om de nationale veiligheid bijvoorbeeld, of de gezondheid, dingen zoals de COVID, dat kan ik helemaal begrijpen. Maar als je kijkt naar het bestuurlijke, is het natuurlijk niet correct. Hè? Als je allerlei ingrijpende besluiten neemt die nog meer gaan drukken op de begroting, en daardoor eigenlijk de komende regering in enorme problemen zet. Ik vind dat onethisch, dat moet niet. Je moet wel begrijpen van hey. En belangrijk is ook dat we als politieke organisatie samen toch die periode na de verkiezing wettelijk goed gaan vastleggen. Wat moet er gebeuren? Weet je, de regering is, want je praat over een demissionaire regering, maar het is wettelijk niet geregeld. Dus het is wel belangrijk dat we deze dingen in orde maken en je niet elke keer weer, straks de volgende regering aan het eind van haar termijn, weer hetzelfde gaat gebeuren. Dus het is zo belangrijk. Daarom hebben we het ook gevraagd en geëist. Laat dat inderdaad goed geformuleerd worden, ook door deze nieuwe regering die komt. Hoe zal het moeten zijn nadat de verkiezingen zijn gehouden voor de zittende regering? Wat is demissionair en wat houdt dat in? En wat mag dan en wat mag niet? Dus ik denk dat we met z'n allen ten aanzien hiervan zeker ook er iets bij betrokken zijn en iets eraan zullen moeten doen. Maar wat er nu gebeurt is absoluut niet juist. Dat hoort niet zo. Zo gaan we niet om met staatsmiddelen en zo zetten we geen grotere druk op een begroting die eigenlijk al topzwaar is en uit zijn voegen barst. Wat zij gebruiken als commentaar is, de anderen hebben het gedaan, dus daarom doen wij het ook.
Dat is de reden waarom wij zeggen, laat dan nu de wettelijke regelingen komen. Laten we dat ding vastleggen, want je kunt niet aan de gang blijven. Hè? Anders krijg je dat je alsmaar gaat nadoen wat anderen verkeerd gedaan hebben. En als je dingen nadoet van anderen, neem dan goede dingen over. No? Neem dan positieve dingen over als je iets wil nadoen van de anderen, maar niet de verkeerde dingen om jezelf nou te rechtvaardigen. Want dat is onjuist, dat zou nooit mogen. Ik denk dat een zichzelf respecterende politicus verantwoording moet dragen voor zijn stappen, maar tegelijkertijd ook moet leren en begrijpen van ik hoef niet het verkeerde over te nemen wat anderen reeds gedaan hebben om daarin te vergoelijken de fouten die ik nu aan het maken ben.